Welkom bij de tweede aflevering van de Sporttafel, het nieuwe sportprogramma van TV Valkenburg. We zijn te gast bij tafeltennisvereniging Valco en mijn gesprekspartners zijn voorzitter Patrick Jammersheim en penningmeester Stefan Geurts. Heren, welkom. Ik wil eigenlijk beginnen met de geschiedenis van jullie vereniging, tafeltennisvereniging Valco. Hoe lang bestaat die, hoeveel leden hebben we, hoeveel teams hebben we? Patrick, aan jou de eer om de spits af te bijten. Nou, Valco die bestaan dit jaar 65 jaar, dus we hebben ook een jubileum. In 1952 is de club opgericht door enkele jongere gasten, onder begeleiding van de heer Streiter, voor oudere mensen een begrip in Valkenburg. Die zijn toen begonnen aan de tafeltennisvereniging Valco. Over de loop der jaren gegroeid tot een florerende tafeltennisvereniging. Met een groot hoogtepunt, het 25-jarig jubileum in 1978. Verder was het tweede grote hoogtepunt de realisatie van ons clubgebouw hier in de Engelbertstraat in Valkenburg in 1980. Nou, en dat heeft dus, van daaruit zijn we dus steeds verder gaan bouwen en gaan breien aan de vereniging zoals we er nu staan. En heden ten dagen is het zo dat we een seniorenbestand hebben met twee teams in de competitie uitkomen. En een jeugdbestand komen met 7 teams uit. Dus, en daar hebben we ook zijn we heel erg trots op dat we dat zo hebben kunnen realiseren. En dat is ook voor ons heel erg belangrijk dat dit zo blijft. Dat realiseren van het aantal jeugdteams, volgens mij heb ik gelezen ergens dat jullie een jaar of 3 geleden begonnen zijn met een nieuw jeugdplan. Ja. Waarom? Hoe is dat tot stand gekomen? Welke gedachten zat erachter? Ja. Wat hield dat jeugdplan in? Wat houdt het jeugdplan in? Nou, het was dus zo, binnen het bestuur zijn we dus inderdaad 3,5 jaar geleden zijn we gaan denken, oké, wat kunnen we eraan doen om het jeugdbestand, wat in die tijd een beetje kromp, nou, om dat weer een beetje leven in te blazen. Nou, en dan zijn we gaan kijken, oké, hoe gaan we dat doen? Nou, we hebben toen gezegd, oké, er zijn activiteiten, sportdagen op de basisschool. Actief de gymlessen verzorgen voor de basisschool. Deelname aan de Koningsspelen. En verdere activiteiten die dus basisschool gerelateerd zijn. En zeker daar voor de klassen van de voor de onderbouw. Waar dus de kinderen nog een keuze moeten maken in de sport. Nou, en dan hebben we dus met enkele leden gezegd, oké, hier gaan we ons op focussen. En het is ook de bedoeling dat we daar dan meer leden uithalen. Om zo natuurlijk ook een basis te creëren voor de toekomst van Valco. Zodat we hopelijk ook de volgende 65 jaar nog kunnen bestaan blijven. En dat heeft resultaat gehad? Dat heeft zeer zeker resultaat gehad. Dat heeft dus op die 3 jaar tijd heeft dat, gezorgd dat we van destijds 2 handjesvol jeugdleden zijn we nou naar een florerende groep van een 30-tal bijna jeugdleden gegroeid. Dus 3 keer zoveel? Ja. Ja. En zit er nog groei in? Ja, daar zit zeker nog groei in. Nou, iedereen kan zich nog steeds aanmelden als ze dat willen. En we blijven ook nog steeds actief deelnemen in de activiteiten op de basisschool, zoals net al vernoemd. En ook dus ja, de ondersteuning van de kinderen. Omdat het voor ons niet alleen belangrijk is om zo de jeugd met sport bezig te laten zijn en te laten bewegen. Maar zeker ook om het tafeltennis in Valkenburg toch ook te kunnen blijven aanbieden en ook in de toekomst. Stefan, jij bent, zoals de Duitsers zeggen, schatzmeister. Ja. Ja, veel verenigingen hebben het financieel gezien moeilijk. Ja. Hoe is dat bij jullie? Hoe kunnen jullie de boel draaiende houden? Wat hebben jullie voor inkomsten? Welke uitgaven zijn de grootste uitgavenposten? Ja. Gelukkig hebben vorige besturen al een heel goed financieel beleid gevoerd, waardoor we reserves hebben. Dat is natuurlijk uiteraard belangrijk. Maar van die reserves hebben we ook gekeken, wat kunnen we daarmee doen? Dus we hebben geïnvesteerd in zonnepanelen. En in het afgelopen jaar, in december, is een nieuwe verlichting gekomen en die is ook een stuk energiezuiniger. Dus op de uitkomst, een van de grootste kostenposten voor ons was energie. Daar hebben we flink op kunnen bezuinigen door de investeringen. Mede ook door subsidie van de provincie. En verder hebben we inkomsten van sponsoring, zoals elke vereniging. Dat kan uiteraard nog uitgebreid worden. Maar we hebben dus ook subsidie van de gemeente. En we zijn heel actief bezig met, als er acties zijn bij supermarkten, om daaraan deel te nemen, ook met onze jeugd. Heel vaak wordt in zo'n actie, moet je een jeugdafdeling hebben. Ja, gelukkig hebben we die. En verder hebben we een eigen kantine, waar het altijd gezellig is. Wordt die door vrijwilligers bemand? Ja, alles is eigenlijk door vrijwilligers. Alleen hebben we een externe trainer
voor de jeugd en die krijgt een onkostenvergoeding. En dat is het enige wat we uitgeven aan extern. En de rest doen we allemaal met vrijwilligers. En die externe trainer is natuurlijk ook goed of eigenlijk nodig, wenselijk als je nieuwe jeugdleden wilt aantrekken. Dat ze ook weten, we krijgen een gediegen opleiding. Ja. We hebben zelf wel genoeg capaciteit in huis en genoeg kennis. Maar het is altijd goed om te kijken hoe gebeurt het bij een andere vereniging. En de jongens die op een heel hoog niveau in de jeugd hebben gespeeld, die wat dan nu jonge senioren zijn, die wat op een hele fanatieke manier altijd getraind hebben. Omdat toch andere inzichten dan wij ze hebben, om het hier samen met ons goed te implementeren. Ja, je laat het woord senioren vallen, wil ik hier met inhaken. Heren 1 is kampioen geworden, heb ik gelezen. Dat klopt. En jullie promoveren dus nu naar de landelijke 3e divisie? Nee, we hebben ervoor gekozen om dat niet te doen. En de reden daarvan is de hele lange reistijden. Dus als je landelijk 3e divisie gaat spelen, dan is het geen uitzondering dat je 12 uur van huis bent. En voor de meeste spelers is dat te veel van het goede gezien het werk, de huishouden, het gezin. Bovendien zijn er ook enkele spelers die wat eigen kind hebben en dat willen ze ook kunnen begeleiden. Net zoals andere jeugdteams wat we begeleiden. En kun je dat weigeren? Ja, heel gelukkig wel. Als we nu in dit geval zal de nummer 2 promoveren. En eigenlijk maakt het ook qua sterkte niet zo heel veel uit, want die hoofdklasse, daar liggen heel veel teams heel kort bij elkaar. En een tafeltennisbond en TTB, als ik me niet vergis, is het, komen die mensen niet tot inzicht, hebben die niet het idee van hey, dat speelt misschien op meer plaatsen, daar kunnen we iets aan doen? Ja, klopt. TTB is ook met een voorstel gekomen om die landelijke 3e divisie af te schaffen en daar een regioklasse van te maken. Nou, vanuit Valkenburg naar Eindhoven, dat gaat wel, maar vanuit Valkenburg naar Noordwijk of naar Ede-Wageningen, dat is een ander verhaal. Helaas is dat weer door de bondsraad is dat voorlopig afgeketst. Dus we zullen voorlopig in de huidige situatie blijven. Dus jullie blijven gewoon hoofdklasse? In de hoofdklasse. En die tegenstand die is wel sterk genoeg of was het een borg over het kampioenschap? Nee, die is sterk genoeg. We hebben wel een sterk team voor die hoofdklasse, maar nu komen 2 teams terug uit Limburg, uit de 3e divisie. En dat zijn gelijkwaardige teams als ons en daar kunnen we gewoon heel goed tegen spelen. Het is niet zo dat er echt competitievervalsing is. En het is geen garantie dat we komend jaar weer kampioen worden. Nee. Patrick, even terug naar de inleiding. Je had het erover dat de vereniging 65 jaar bestaat en dat het een jubileum is. Ja. Grootste activiteiten, wordt het groots gevierd? Wat staat allemaal in het programma? Nou, we doen het in die zin groots vieren. Nou, we hebben wat activiteiten meer intern. Dat wil zeggen, we hebben op 1 zaterdag in mei en wel op 6 mei hebben we voor onze jeugd een activiteit. Dan gaan we elders naar Fun Valley bijvoorbeeld in IJsden. Daar gaan we de kinderen entertainen. Dus dat ze zich daar ook eens kunnen uitleven. Dus op een andere manier dan alleen maar met de tafeltennis. En op 13 mei hebben we een gezellige feestavond. Daar zijn we ook, dus er zijn de seniorleden zijn daar uitgenodigd. Bevriende verenigingen zijn uitgenodigd. Waar is die? Die houden we gewoon in de kantine van ons clubgebouw. Ja. Dus, maar er zijn verder geen grotere activiteiten aan. Geen grotere activiteiten, zoals destijds bij het 60 jaar. Nee, dat bewaren we voor het 70-jarig jubileum. Ja, ja. Ja. We zijn bijna het einde van het programma. Ja? Wie van jullie wil er nog iets kwijt wat nog niet besproken is? Ik kan me voorstellen dat je zegt van, en dan gaan we nog heel reclamepraatje maken, maar wie wil er nog iets kwijt? Nou, het enige wat ik kwijt zou willen is hopelijk dat in Valkenburg dat we ook zo kunnen laten zien. Dat er dus wij en zeker ook alle andere verenigingen er alles aan doen om dus de kinderen te laten bewegen en te laten sporten in deze tijd, zeker drukke tijden voor de ouders. En dat daar dan ook waardering van komt, zeker ook van laten we zeggen, overheden en dergelijke. En dat die daar ook steeds aan blijven denken dat er toch vrijwilligers zijn zoals wij en ook de mensen binnen onze vereniging die dat mogelijk maken. De ouders werken die goed mee? Zijn jullie daar tevreden over? Ja hoor, we zijn er inderdaad met het verenigingsplan zijn we nu ook bezig om de ouders bijvoorbeeld met kantinediensten in te zetten, zodat de spelers met tafeltenniskennis de aandacht kunnen besteden aan de jeugd. Dus je mag eigenlijk zeggen, Valco is één grote gemeenschap? Eén grote familie. Oké heren, hartelijk dank voor jullie inbreng in het programma. Ik hoop dat het goed blijft gaan met Valco, dat wens ik jullie toe. En beste kijkers, dit was de tweede aflevering van de Sporttafel. Ja, tot een volgende keer.